Er is een ontslagprocedure ingezet voor 2 legerofficieren vanwege onwettig verzuim. Defensieminister Krishna Kumari Mathura meent dat een ieder binnen het leger gelijk zal worden behandeld. Mathura ging in op een aantal actuele zaken die zich voltrekken binnen de organisatie. En dat is echt op alle niveaus. Dus ook op het niveau van officieren. Als officieren onwettig afwezig zijn, deserteurs zijn, dan is er geen plek voor hun binnen het nationaal leger. En dan zetten we ontslagprocedure in. Niet alleen bij soldaten die onwettig afwezig zijn, maar ook in alle rangen. Dus of je nou manschap bent, onderofficier bent of officier bent, hetzelfde beleid. We maken geen onderscheid daarin. Mathura zegt dat niemand in dienst van het leger gedwongen is geworden om voor de organisatie te werken. De minister stelt dat er van leden van de defensieorganisatie wordt verwacht dat zij integer en disciplinair gedrag vertonen. Dat militairen zonder enige valide reden wegblijven is onacceptabel. We verplichten niemand om in het leger te werken, want iedereen is vrijwillig gekomen. Maar als je kiest voor het Nationaal Leger, besef ook wat die functie inhoudt. Besef ook wat van jou verwacht wordt. En wat ons betreft willen we daarin die awareness ook brengen, die training brengen. Maar als je ondanks die awareness en training niet bereid bent je te compromitteren of te conformeren aan de kernwaarden van het beroep, dan is er geen plek voor jou in het Nationaal Leger. Mathura zegt dat de reorganisatie binnen de organisatie vordert. Voor wat betreft het detacheringsbeleid wordt er ook een grote inhaalslag gemaakt. Er zijn volgens de minister nog wat plooien die moeten worden gladgestreken, maar deze zullen binnenkort tot het verleden gaan behoren.